naam is Jeske van der Heijden, directeur Taxi in Noordoost-Friesland uit Kolmenzeg. En we zijn bij het VEC in Drachten voor rijvaardigheidstrainingen. Dat kunnen wij doen omdat wij heel erg gescoord hebben op een klanttevredenheidsonderzoek wat uitgevoerd is namens de gemeente waar wij het WMO-vervoer van rijden. Omdat wij een 8,7 hebben, wat landelijk ontzettend hoog is. Is dus een bonus takkend door de gemeenten, welke we broeken moesten ten behoeve van de chauffeurs. Nou, wij hadden het niet om en de chauffeurs en de klanten te besteden, door een rijvaardigheidstraining te doen, zodat we ontzettend veilig de winter erop kunnen kennen. De eerste groep chauffeurs is goed traint om in de winter te rijden. Wat doet Taxi nog meer om te zorgen dat de meesten veilig vervierd worden in Noordoost-Friesland? Sowieso doen wij de winterbanden erom. En we merken zelf dat het ontzettend volle scheelt, ook in het skerenverloop van de aanronde jaren. Tevens werd het natuurlijk met de waarsomstandigheden rekening houden met de planning. En dan plan je gewoon iets minder strak de ritten. Dit ging dus helemaal goed in vergelijking met die andere auto. Als je nou het profiel van de banden ziet, wat hierop zit en wat er bij die andere op zit, dan kun je ook zeggen, de verklaring geven waarom het fout gaat. Dus ja, goed gedaan. Het betekent niet dat je dus betere banden hebt en die zeggen ik moet harder rijden. Maar je hebt dus wel wat meer veiligheid bij dezelfde snelheid. Ja, dat gaat ook voor winterbanden straks. Goed, we rijden nog één keer. Ik denk dat dit wel helpt ook in een stukje bewustwording van wat snelheid eigenlijk doet met rain of glens. We zijn absoluut klaar voor de winter, zowel voor ziekenvervoer, WMO, valies, alle andere werkzaamheden die wij nog doen. Dus wij zijn er absoluut klaar voor. Ik heb er alle vertrouwen in dat we de winter ontzettend goed doorkomen.